De beste 25 gerateerde spelers op FIFA 21. Ja, het komt eraan jongens, het komt er echt aan. FIFA 21, maar we gaan vandaag de top ratings voorspellen. Hopelijk heb jij zin in deze video. Doe jij een blauw duimpje omhoog. Abonneer even op Twinity. We zijn echt wel dicht bij die 101.000 abonnees. Ik zou het leuk vinden als we dat kunnen halen. We gaan wel lekker. En we gaan van start. Daarnaast zei ik het ook al in mijn vorige video. Maar ik heb dus nu een ander kanaal waarop ik ook dit soort video's plaats. Maar dan zonder mijn cam erbij. En gewoon kortere video's. Ook transfervideo's. Ook ratingvideo's. Maar ook nog andere dingen die niet op Twinity komen. Het lijkt op elkaar. Maar check het vooral. En bijvoorbeeld deze video maak ik een top 50 video. Top 50 ratings op FIFA 21. In plaats van een top 25. Dus wil je nummer 50 door met 26 zien? Check dan dat kanaal. En hier kan je 25 tot en met 1 bekijken. Waarom ik dat doe? Vrij logisch. Als ik 50 tot en met 1 bespreek, ben ik een half uur aan het praten. Dat wil je niet. Vandaar doe ik gewoon de helft. En dan kan ik wel gewoon een normale lange video maken. Lengte video maken. En daarom dat ik nu ook een tweede kanaal heb. Kan je een tweede kanaal noemen? Ik heb ook... Ja, maar niet uit. In ieder geval, check dat vooral. Abonneer erop. En check die video's. Zou ik leuk vinden. Wij gaan vandaag van 25 naar 1. En neem in mind, keep in mind, dat de nummer 25 een rating van 88 heeft. Maar de nummer 38 heeft ook nog altijd een rating van 88. Dus ik noem nu op 25 Paul Pogba. Maar op 26, zal ik ervan spoilen, staat Christian Eriksen. Ja, die valt dan buiten mijn lijstje, omdat, snap je, ik gewoon een willekeurige lijst heb gemaakt. En daar zit toevallig Pogba op 25. Nou ja, Pogba hou ik 88. Naar mijn mening denk ik dat Paul Pogba namelijk een prima... Nee, hij heeft geen prima... Hij is lang geblesseerd geweest, maar het deel wat hij speelde, wat hij nu ook wel speelt, doet hij het gewoon goed. En vaak geeft hij geblesseerde spelers een downgrade, maar Pogba is er niet heel erg oud. En ook EA kennende, denk ik dat Pogba gewoon 88 blijft. En precies datzelfde geldt ook voor Marco Reus. Hij was al 88 en ook hem denk ik dat hij 88 zal blijven. Prima speler, helemaal niks mis mee. Ja, weer een goed seizoen gehad. Hij is natuurlijk gewoon echt, echt een speler van de kern van Dortmund. En ik denk dat hij daar gewoon 88 zal blijven. De eerste upgrade van de top 25 is Bernardo Silva. Had een 87 gerateerde kaart. Hem maak ik 88. Een kleine upgrade van plus 1. Een klein verschil op het kaartje zelf natuurlijk ook dan. Weet je, Bernardo Silva heeft gewoon weer een prima seizoen gehad. City heeft ook gewoon een prima seizoen gehad. Zijn niet de eerste geworden, maar dan nog. Ze hebben een prima seizoen gehad. En Bernardo Silva was weer een hele belangrijke sleutel in dat team. En ik denk daarom dat hij wel een kleine upgrade verdient. Op 22 kies ik dan voor Paulo Dybala. 88 was hij, dat hou ik ook bij hem. Heeft een redelijk seizoen gehad, maar niet zo goed dat hij een upgrade zou moeten krijgen of zou verdienen. Dus 88 lijkt mij ook bij hem wel eigenlijk een hele normale en logische optie. Want ja, onder de schaduw van Ronaldo heeft hij eigenlijk het hele jaar vertoefeld bij Juventus. Prima gespeeld, maar niet een upgrade waardig. De laatste 88 gerateerde kaart is Griezmann. Een kleine downgrade van 89 naar 88. En dit vind ik zo raar, want vaak zeggen mensen van ja, maar hij heeft wel een team of the season gekregen. Dat betekent dat EA hem een van de 23 beste spelers vindt van de bepaalde competitie waar hij in speelt. Ja en nee. Ik bedoel, EA doet het natuurlijk ook gewoon om de beste kaartjes deels in de team of the season te krijgen. Griezmann heeft geen goed seizoen gehad. Vooral niet in vergelijking met andere seizoenen. En als je een 88 rated Griezmann hebt, staat dat veel meer gelijk aan een 88 rated, weet ik veel, Aubameyang. Die hebben echt wel... Aubameyang heeft een veel beter seizoen gehad dan Griezmann. 88 rated. Royce, die heeft ook een veel beter seizoen gehad. Dus ik vind het hartstikke verdiend dat Griezmann een downgrade krijgt. Hij heeft het gewoon niet heel goed gedaan. En dat zou gewoon logisch zijn. De eerste 89 gerateerde kaart is Courtois. Voor hem een kleine upgrade. En dat klinkt misschien raar. Ik heb hem nu ook hoger gezet dan De Gea. Maar Courtois heeft zich dit seizoen ook echt wel herpakt. Vorig jaar had hij echt een beetje een heel erg... week seizoen, weet je, stond er echt bekend als een keeper die alle ballen door zijn benen liet gaan. Maar hij heeft zich toch wel herpakt. Dit seizoen was sterk voor Courtois en hij heeft het goed gedaan. Een kleine upgrade, plus 1, prima. Op 19, een stabiele factor in de top van de FIFA ratings ieder jaar is Sergio Ramos. Ik hou hem lekker 89. Heeft ook, ja, ook hij bijvoorbeeld een team of the season gekregen. Maar ook hij heeft niet een heel speciaal seizoen gehad. Maar toch denk ik dat het een van de laatste jaren zal zijn dat Sergio Ramos zo'n enorm hoge rating zal hebben op FIFA. Dit jaar verdient hij hem ook gewoon nog wel hoor, 89. Maar ik denk dat hij over 2 of 3 jaar toch wel zal gaan zakken. En over zakken gesproken, nummer 18. Ook van Real Madrid, Modric.
Ja, hij was 90, maar hij heeft het gewoon niet heel goed gedaan dit jaar. Dus daarom is een downgrade van 90 naar 89 best wel redelijk. En zal dat ook wel heel logisch zijn als hij dat gaat krijgen. Min 1 is niet eens heel erg veel. En ik denk dat, dat Modric met min 1 ook wel een prima kaart heeft. Die ook wel heel logisch uitziet. En nummer 17 staat een speler die misschien wel een 90 rated kaart kan krijgen. Maar ik hou hem op 89. Namelijk Koulibaly van Napoli. De vraag is nog altijd maar of de club Napoli daar zal blijven staan. Of dat hij een transfer maakt naar een ploeg als City of bijvoorbeeld Liverpool. Maar Koulibaly heeft in ieder geval weer een goed seizoen gehad. En hij maakt het gewoon waar, die hoge rating. Dus 89, ja, lijkt me logisch. Een van de grootste downgrades van het lijstje is nummer 16, Eden Hazard. Ja, min 2, dat klinkt heel groot, maar dat valt op zich wel wel mee. Hij gaat van plek 6, geloof ik, plek 5, naar plek 16 dit jaar. En dat is logisch, min 2. Want als je kijkt naar hoe Hazard dit jaar heeft gedaan, heel slecht. Laten we eerlijk zijn. Deels op blessure leed, deels omdat hij uit vorm was. Ik geloof dat hij letterlijk ook veel te zwaar aankwam bij Real Madrid. Dat hij letterlijk een beetje overgewicht had. Nou, overgewicht is dan ook overdreven. Maar gewoon al met al. Hij heeft een heel slecht seizoen gehad. Stond ook niet heel lekker in de media. En op zich zou een downgrade van min 2 hartstikke logisch zijn. Zijn kaart blijft dan nog altijd hartstikke goed. Maar ook in dit geval, als je Hazard op basis van dit seizoen vergelijkt met een andere speler die dadelijk nog gaat komen, dan is het heel logisch dat hij een downgrade naar 89 geeft. Op 15, Sergio Busquets. Ja, ook hem een stabiele factor, maar nog een paar jaar en dan gaat hij zakken. Nu hou ik hem nog 89, want dat verdient hij. Hij is goed, maar over een paar jaar zal ook hij waarschijnlijk wel zakken. En dit is een kutkaart op FIFA ook trouwens. Op 14 weer zo'n kaart. Suarez, nog 1 jaar 89, is ook wel geblesseerd geraakt. Misschien dat EA hem 88 maakt. Maar ja, ze worden ouder en de nieuwe generatie voetballers komt eraan. En die mengt zich ondertussen ook wel een beetje in deze lijst. Dan komen we dadelijk nog wel om een aantal jonge spelers uit. Maar ja, Suarez, 89... kan wel. Sadio Mane, de eerste 90 gerateerde speler van het lijstje. Mane krijgt een upgrade van plus 2 van mij. Heeft een geweldig seizoen gehad. Zat op FIFA in de Team of the Year. Team of the Season. Pakte in vorm. Zich gelooft zelfs een player of the month. Doet er niet toe wat hij op FIFA heeft gedaan. Want in het echt heeft hij ook een geweldig jaar gevoetbald. En Mane heeft een beter jaar gehad dan Salah. Dus ik vind ook dat Mane en Salah eigenlijk konden dezelfde rating verdienen. En vandaar weet je nogal de rating van Salah. Waar we dadelijk op uitkomen. Maar eerst een andere Liverpool speler. Alisson was 89. Een kleine upgrade van plus 1. Heeft een heel goed seizoen gehad in de Premier League. Als je kijkt naar de clean sheets en naar het aantal tegendoelpunten. 21 tegendoelpunten. In 31 wedstrijden. Ze spelen momenteel tegen City. Maar dat kan dan misschien wel meer worden. Maar dat weet je natuurlijk nooit. Op basis van hoe hij het heeft gedaan. Een upgrade van plus 1 is hartstikke mooi. Dan gaan we richting de top 10. Eerst op 11 staat namelijk Sergio Kun Aguero. Ook hij eindelijk naar de 90. Net zo'n speler als Lewandowski die later in de lijst nog komt. Die EA steeds maar niet upgrade. Terwijl ze echt ieder jaar een heel goed seizoen hebben. En Aguero heeft dit jaar ook weer een heel goed jaar gehad. En verdient die upgrade naar 90 nu wel echt. Kom op jongens. Als hij hem weer niet krijgt zou ik het heel raar vinden. Van EA. Het zal een van zijn laatste enorm hooggraderde jaren worden. Ook Aguero wordt ouder. En over 3 tot 4 jaar zal hij misschien nog maar 5,86 zijn. Maar hij moet één keer die 90 meepakken. En dat moet dit jaar zijn. De top 10 beginnen we met Kylian Mbappé, de toekomst. De toekomstige Ballon d'Or winnaar. En hij gaat naar de 90 toe. Vooral ook denk ik omdat de kans aanwezig is dat Kylian Mbappé, misschien is het wel al bekend als ik de video upload, want het zal niet meer lang duren totdat EA dat bekend gaat maken, de coverstar zal worden van FIFA 21. Die kans is heel erg aanwezig en ik denk dat voor de komende jaren Kylian Mbappé op de voorkant van de game zal gaan staan. En ja, dan heb je meestal ook wel geluk dat je een van de hoogst gerateerde spelers van het spel zal zijn. Ronaldo had dat namelijk ook een aantal jaar geleden toen hij de coverstar was. En ja, ik bedoel, nu is de coverstar, wie is het ook alweer? Zidane. Ja, dat kan niet de hoogst gerateerde zijn. En niet alleen Zidane. Maar het doet er niet toe. We hebben hier Mbappé 90 rated. Gaat hij krijgen, denk ik. En een geweldige speler. Salah dan op 9. Ik heb hem al eerder genoemd. 90 rated, dat blijft hij. Geen speciaal seizoen gehad. Wel goed natuurlijk. Veel gescoord weer. Maar ik vond Mane beter. Ik denk dat iedereen het daarmee ook wel eens is. Firmino was ook heel goed. Die heeft ook een upgrade gekregen. Staat in de top 50 lijst. Wil je die zien? Klik dan vooral even op het i'tje. En Salah staat erin op 9. Mag hij heel blij mee zijn. Op 8 weer een speler die ongelijk is gebleven. Ter Stegen. Ik denk dat Ter Stegen op zich ook wel een kleine downgrade naar 89
kan krijgen omdat hij niet per se een heel speciaal seizoen heeft gehad. Al is hij nog altijd gewoon een van de werelds beste keepers. Dus ik denk dat 90 rating eigenlijk wel heel verdiend is. En die zal hij ook gewoon houden. Op 7, de laatste grote upgrade. Die is natuurlijk van Robert Lewandowski. Speler van het jaar van de Bundesliga. Enorm verdiend. Maar wat een geweldige voetballer vind ik dat. En ik vind het enorm erg dat EA hem dit jaar een downgrade van 90 naar 89 heeft gegeven. Hij heeft het tegendeel dit jaar enorm al bewezen. Een 99 rated Team of the Season kaart gekregen onder andere. En in het echt... Player van het jaar, speler van het jaar van de Bundesliga geworden. Een upgrade van 91 lijkt mij op zijn minst wat hij moet krijgen. 92 zou ook zomaar kunnen, maar ik denk dat het 91 wordt. En dan krijg je gewoon een leuke kaart, wordt hij wel wat beter en een hogere rating. Dat is mooi. Onze hoogst gerateerde Nederlander Virgil van Dijk is momenteel al 90 gerateerd op FIFA. Heeft een 99 rated Team of the Season en Team of the Year. En hij gaat waarschijnlijk wel... een 91 rated kaartje krijgen. Ik denk het wel. Een klein upgrade voor hem. Heel leuk. Komt dan bij de echte top van de FIFA kaarten. Was hij eigenlijk al. Maar ja, met deze kaart kan hij zich daar alleen maar meer toe aansluiten. De beste verdediger van de wereld. Een Ballon d'Or finalist. En hij staat gedeeld vijfde. Met Jan Oblak. Die eigenlijk ieder jaar gewoon ertussen staat. Misschien wel 's werelds beste keeper. Volgens EA Sports in ieder geval wel ieder jaar. Want hij heeft ieder jaar de hoogste rating. En ik zie totaal geen reden om hem een lagere rating te geven. Dus staat Jan Oblak op 5. Met een rating van 91. Op 4 heb ik dan Neymar staan. Ja, dat is misschien een opvallende. Die had je vast op 3 verwacht. Onder Messi en Ronaldo. Nee, Neymar staat op 4. En ook dus wel boven Van Dijk. Dat is volgens sommigen van jullie misschien ook niet heel erg verdiend. Neymar rating 92. Blijft hij houden. Hij heeft een heel goed seizoen gehad. Maar ik vind nog altijd niet dat hij een rating hoger dan 92 verdient. Aangezien hij dan tipt aan Messi en Ronaldo. En dat blijft gewoon een niveautje apart voor de komende... Ja, weet ik niet hoe lang nog. Want ik denk ook, dat ik al veel vaker heb gezegd, dat misschien ook wel Messi en Ronaldo over een paar jaar... wel echt passé zullen zijn, zoals dat ook bij Veronica en Site al eens besproken is. En dat ze over een paar jaar wel een lagere rating zouden krijgen. Voor nu denk ik nog altijd dat Site weer de hoogste zullen blijven en Neymar 92 wordt. Op 3 staat dan De Bruyne. Ik vind dat De Bruyne weer een geweldig jaar heeft gehad. Is even geblesseerd geweest en kwam daarna enorm hard terug. En De Bruyne verdient echt een 92 rated kaart. De beste middenvelder van de wereld, durf ik echt wel te zeggen. En dat is hij gewoon. 92. Hou op jongens. Geef hem die kaart gewoon. Op 2 heb ik Ronaldo staan. Dan weet je ook meteen wie 1 is. Ik hou Ronaldo 93. Ik denk dat over het hele jaar verspreid de nummer 1 weer een beter seizoen heeft gehad dan de nummer 2. Al heeft Ronaldo ook weer records verbroken. En noem maar op. Weet ik voor het allemaal. Ja. Ik vind nummer 1 gewoon nog altijd iets beter. Op nummer 1 staat Messi. Hetzelfde rating als vorig jaar, net zoals Ronaldo. Ja, ze zijn allebei geweldige voetballers. Ik zeg niet per se dat de een beter is dan de ander. Maar ik denk dat FIFA dit jaar, aankomende jaar, nog altijd Messi een hogere rating dan Ronaldo gaat geven. Messi heeft ook weer de Ballon d'Or gewonnen natuurlijk. Niet dat dat er per se iets mee te maken heeft. Maar ja, het is wel zo. Maar ik ben nog altijd heel benieuwd hoe dit over 3 tot 4 jaar eruit ziet. Het zou zomaar kunnen zijn dat dan Messi nog maar 90 is. En Ronaldo misschien nog maar 83. Want die is nog 2 jaar ouder. Dus je weet het niet. Misschien stoppen ze wel. Dan worden het icons van 98 rated. Zou ook leuk zijn. Hey, dit was de top 25. Ben je nou benieuwd naar nummer 26 tot en met 50? Klik dan vooral even in beeld en check die video ook. Hopelijk vond je het een leuke video. Heb je een blauw, heb je hem ook gedaan. Geabonneerd op Twinity. Abonneer ook even. En dan, dat zeg ik 2 keer. Maar goed, ik zie je de volgende keer terug. Hai, de groeten, de ballen. Joe.